Yo boys and girls. Mijn naam is Alta Dylan. Yo boys en girls, en welkom bij alweer een nieuwe video. Dit is de derde video dat ik maak op 17.8, of derde, vierde video zelfs. En deze is dus gemaakt op samen met de video van de favoriete, alleen van Central Cee Doja en de reageren op de FIFA 23 Ultimate Team trailer. En deze video gaan we dus bespreken wat mijn mijn favoriete nummers zijn. Die mijn lijst op Spotify staan, of niet meer op Spotify staan, dus. Vooral die daar mijn lijst naar Spotify staan. Momenteel is dat Click Like Duo version van Double Two en DJ Svenrix. En Venezuela van DJ Svenrix staat er ook tussen. Dat is een album Love, alleen een single. En het is echt wel een leuk nummer. Dit is dus Click Like. En dit is When It's Over. Dus dat zijn de twee nummers die dat ik van Double Two vooral luister. Dan heb ik van Fabio. Momenteel luister ik daar Deep Hardstyle remix van. Dat is dus een beetje zo het liedje dat ik veel luister. Allee, als ik op de trein zit, de bus zit. Dan heb ik Saint-Tropez van Soufiane Eriani. Heel goede rapper van uit mijn jeugd. Die is teruggekomen. En die luister ik ook heel vaak tegenwoordig. Ook op Spotify, omdat gewoon mijn Spotify, ik heb premium al, want waarom? Dan gewoon muziek downloaden. Dan welke nummers luister ik ook nog regelmatig? Niet op regelmatig basis, maar echt. Ik ben zelf aan het zien, als het Formule 1 is deze. Als het Formule 1 is, luister ik Supermax. Als Max Verstappen gewonnen is, luister ik Supermax. Binnenkort is terug Formule 1 in België. En dan, wat luister ik nog? Deze, Band Organisé gewoon Band Organisé, denk ik. Treis Organisé is dat. Dat luister ik dan nog. Hef Kofferbak soms. Dus daarom luister ik nog regelmatig. Ja, er zijn heel veel liedjes in. Ik heb hem ooit in zijn playlist gemaakt. Liedjes bij hem blijven zitten. Dus ja. Deze nog. Dat is dat van het EK. Dat is We Are The People van Martin Garrix, Bono and The Edge. Echt een leuk liedje. Ik heb zo graag zo liedjes zo van het EK en zo. Dus dan heb ik ook nog deze. Parado, No Bailao van MC El Davinte en MC Guri. Waar luister ik dan nog? Deze. Live It Up van Nicky Jam, Will Smith en Era Istrefi. Dan. En The Summer van Oceana. Dan van het WK 2018 luister ik Colors. Dan Paradise van Trobi, Kulas en Blakka. Echt ook een liedje dat vorige zomer heel veel geluisterd is door mij. Dus. Ik ben nog eventjes aan het zien wat ik zelf nog heel graag luister. Deze. Scars van Snelle, dus ja. Luister ik heel vaak. Amsterdam, Barcelona van Ashafar en Morat. Dat zeg ik ook heel vaak. Paradise City van Guns N' Roses. Een liedje waarmee ik eigenlijk ben opgegroeid. Dat zeg ik ook heel vaak. Ja, ben ik mee opgegroeid met Guns N' Roses en die trend. En wat luister ik dan nog? Even zien. Element van Pop Smoke, dus ja. De vorige video had ik het ook over deze leken. Commitment Issues van Central Cee, dus ja. Dat is ook een liedje dat ik vorig jaar heel veel geluisterd heb na de break-up. Dan deze. Bad Habits van Ed Sheeran, dan nog de drillversie. Met Ian Wayne, Central Cee, Humes Engineer. Denk je dat was, ja. Dan luister ik nog zo'n beetje.
Heel veel muziek dat daar eigenlijk niet meer in hoort. En dat ik er gewoon in laat, omdat dat muziek is dat ik er ooit heb ingezet. Deze. Silent Disco van Trovi, Mulabé en Kules en Blakka. Mulabé en Trovi ook in huisverkoop. Dat is ook heel vaak. Allee, heel vaak is heel veel gezegd. Dan deze. Polemiek van Fries Corleon en Central C. Ja, we luisteren ik nog zo'n beetje. Dan Eurovision van Central C, Rondo da Sousa, Fries Corleon, Baby Gang, A2 Anti en Morat en Benny Junior en Ash 22. Dus ja, dat is een beetje mijn muziek tegenwoordig. Zelf ook eens aan het zien wat ik nog überhaupt nog luister. Dan deze. Ohne dich van Rammstein. Ook muziek waarmee ik ben opgegroeid, Rammstein. Ja, heel veel muziek waarmee ik zo ben opgegroeid. Staat erin eigenlijk. Deze nog. 2 years clear van EDX. We are one van Pitbull, Jennifer Lopez en Claudia Leite of zoiets. Ik weet niet wat die. Dan hier. De Campen is van ons van Studio Vibe. En Aaron Donk van Studio Vibe. Las ik ook. Dan deze. Red Hot Chili Peppers Californication. En dan deze. Safari van Samir luister ik wel heel vaak. Dan gaan we naar mijn lijst van voetbalhype. Zit zo'n beetje. You'll Never Walk Alone zit erin. Sweet Caroline van Neil Diamond zit erin. Wat zit er nog in? Komeki van Jas Wernick. Ja, dat is zo'n beetje wat ik op regelmatige basis luister. Nu de voetbal gaat weer beginnen. En luister ik dat Komeki op regelmatige basis. Ja. Ja, wat luister ik nog? Dat ik me echt slecht voel. Luister ik muziek daarmee ik me slecht voel. Nou, deze luister ik ook wel. Foreigner van Pop Smoke. En A Boogie With A Hoodie. Maar dat is zo'n beetje de muziek waar ik luister. Zo drill gerelateerd. Ander soort muziek. Dat is een beetje de muziek waarmee ik nu luister. Ja, het is misschien niet de perfecte muziek om te luisteren na zoveel tijden. En ja, ik weet zelf ook, mijn muziek is mijn muzieksmaak. En ja, niemand gaat daar ooit bij komen van zeggen van waarom die muziek, waarom geen andere muziek. Het is mijn muzieksmaak. Ik moet ook leren leven met de muzieksmaak van anderen die dan misschien Vlaamse iets leuk vinden, die misschien andere iets leuk vinden. Maar ik vind deze muziek echt wel veel mooier. Allee, mooier. Ik luister toch die muziek heel veel. En ja, er zijn ook liedjes van vrienden die ik heel veel luister. Maar momenteel, allee, ik heb zo'n beetje een paar opgenoemd dat ik echt luister op dagelijkse basis. Of minder dagelijkse basis, zal ik zo zeggen. Maar er zijn echt liedjes dat ik heel veel luister. Bijvoorbeeld dan DJ Swendix luister ik een paar liedjes. En op mijn Spotify, op mijn YouTube, ik heb YouTube Premium dankzij Sven dus. Op YouTube Premium heb ik ook zo mijn mix en ja, dat is ook zo'n beetje wat ik ook luister bij YouTube. Zegt van, vind dat leuk, luister dat en luister dit en dat. Dus ja, dat is mijn dingen, mijn muziek. Want momenteel kan binnen een paar maanden echt wel veranderen. Kan over een paar dagen dat wel veranderen. Dus wat, het is maar wat je leuk vindt van muziek. Bedankt voor het kijken naar deze nieuwe video. Mijn naam is Altijd Dylan. En ik zie jullie guys in de volgende video weer. En bye bye. Ja, bye bye.